Joet sil Matten de moes op bezieten bij Kobus. Kobus is een vreun van Matten. Alleen, Kobus weet net dat het moeske komt. Het is een verrassing. Hoe zou het met Kobus wezen? Wat zullen we de egen opzetten als er mij shot? Even later is Matten bij het huis van Kobus. Kobus is wel thuis. De deur zit een beetje iepen en op een stoepel uit alle rommel. Dat is oors net zo bij Kobus. Matten wordt een beetje nieuwsgierig. Hij stapt door de deur en dan de kamer in. Oh, Kobus! Wat doe je nou? Nee, daar gaan we Matten. Pas op, breek die poortjes net. Oh, nee. De hele kamer staat op een kop. De vlier luidt vol met god en Kobus zit er middenin. De kosten binnen alle keer leeghellen. Op hierna. Ik toch krijg Matten, ik wil van de winter alles kennen. Nou, en de kist me mooi helpen. Wat moet ik dan mooi beginnen, Kobus? Ik dacht, ik kom je gezellig op bezieten. Opredden? Nou, daar hoor ik niet van. Oh, maar mijn Sint-Twaan is wel mooi voor het Matten. En dan binnen we koukleer. En kunnen we aast molken krijgen met wat lekkers. Oh ja, lekker. Zo, die dozen met leegmaken we. Oh ja, nou, doe dat maar. Matten pakt de dozen uit de kastwaai. Oei, wat is dat ding zwier. Wat zou er alle jaar in zitten? En waar maakt er het spul litten? De hele kamer luidt om ons al vol. Hij vindt nog een leeg plakje en dan, 1, 2, 3, daar kiepert Matten de dozen in 1 keer op. Ja, dat luidt. Wat komt er wat uit, zus? Massagien, spiekers, schroeven en een bal. En wat is dat? Oh ja, ik zag het al, een dwaske paperclips en een nieuw touw. Matten snuipt drok in de rommel om. Kobus bewaart ek alles. Zeg, een staafje ijzer. Hij roept erom. Het roept net naar cheese. En het smaakt vast ook net naar cheese. Kobus! Wat is dit voor nu ding? Of dat staafje ieder bedoelt. Ja. Ja, tja, wat weet dat ik alweer? Ja, ik ga het wel weten, maar ik weet het nou net meer. Oh. Ja, dit wie al wat mij. Maar wat? Nou, smiet maar dan, Matten. Matten smiet het staafje ijzer op een vlier bij de spiekers. Maar wat is dat nou? Bloep! Doch de spieker. Samen kleeft het onder het staafje ijzer vast. Maar krutte egen staat Matten ernaar te zien. Kobus! Kon je eens gauw? Wat nou weer? Maar Massagien, dat stukje ijzer, dat kan toveren. Zeg maar. Wat zei je dan, Matten? Ja. Toveren? Ja. Liet zien. Heel voorzichtig pakt Matten het staafje vast. Zou de spieker er nou afvallen? Nee, hè. De spieker blijft mooi hangen. Ik ben een tovenaar! Ja, Kobus, ik kan toveren. Oh, laat mij ekkers toveren, Matten. Nou, doe dat maar. Maar ik wil haast dit nou een keer, hè? Kobus neemt het staafje maar de spieker in de poot en ziet het nog meer spiekers op. Vloep. Denk je het weer hier? Een schroef, wil ik hangen blijven. Kobus, nou ik. Nee, even watje. Zo'n paperclips, ik willen. Even zien. Ja, die willen ik. En dat ijzertretje. Oh, joggers, Matten, alles bloed erom hangen. Ik heb een heel bos erom. Oh, ik ben een geweldige tovenaar, vind ik net. Matten kan haast net wachten. Hij wil extra graag. Dat staafje is een wonder. Alles wil er aan vast hangen blijven.
Op het laatst had Kobus er te volle aan hingen en valt het spul eraan. Nou, mijn matten weer. Of matten de moes ik zo goed toveren kan met die ijzeren staaf, dat kunnen je mijn mandje zien. En mandje, lekker koesen.